Kintaki Tapuna na radio. 7 minuten na 1 uur. En dat we doen IB Monde Committee Veda. Wanyu Bakadina. Letia na Socie Radio na Fima Radio. En natuurlijk a herhalen kiesi IB Day a TV. Ja, voor today ook committee Sata. Elo Voyona 20.4. Dat na Socie TV. Wel de abaka en mia bagiri me presenteer you na Kintaki Tapu na radio. Tirena 22. Sa? Nou me hasti. Tirena 20. Wat heb ik met 22? Oh, mijn taki was aan voor 22. Ai, dadelijk. Maar tirena 20 januari 2020, dat niet een jaartal, 2020, de mij moduing, ala zo toevallig de mij takkie aan. Dus, Ujjaini en 2020, die maakt een schrikkeljaar ook toe, verkiezingsjaar. Dus man, ja, die belangrijk. Bara! Jij ziet de volkslied, jong. Ja, bara, een pot was aan Kim Jama. Maar voor mij, ja. Zo, samen traag. Dus, tide, taki aba 22 januari. Ja, 22 januari, een belangrijk day. Krijgsraad, ik kom bij 1. Oh, Kintaki. Oké, bara dea zo dus. Bara. Oké, thank you. Dankjewel, bara. Ja. Hey, dus wat ik heb aan Krijgsstraat 22 januari dat je wang VAP bij Abiwa Massa meeting afgelopen Sata. Ja, en dat ja toe zo wat ik abba en natuurlijk hier ontwikkelen een centrale bank voor je een monetaire autoriteit is abi of one food tenminste koutake mo boom dus olugu de tolide maar ik heb ook dat je bala udi gwena la se ja dus sama je aliki kan je in die bus ook toe we bali wa mooi sitio di ik kan reageren. Tampu 8788547, dat jou voor dit nummer. En aan het nummer zij kan reageren ook toe naar 8925148. Ik heb al sabi dan ono deel ja radio maar tama dan deze maar elukwa herhaling ook toe tv en natuurlijk deze maar op tv we bali de wat mooi studio die zij volgen. Kom begin aan 22 januari. 22 januari dan. Dan Bouterse veroordeelde deze Bouterse daar moet Krijgsraad omdat dat maar tegen verzet aan. En natuurlijk u taki bumfu aba pisitoliazo en dat die na vanaf die vonnis kon uit 1, 2 ta momenten de verschillende reacties geven voor verschillende kanten maar ook toe laatst nog die NDP Hollywood kader met een pedemang die aantak die mau mobiliseer voor geondersteunde partijvoorzitter in deze Massa Bouterse de Algona Krijgsraad pe amang tegen verzet aan.
En natuurlijk, hoe je ja zo, ugi antaki, asantja na nyusani. Natuurlijk, alles maar de vrij. Als jij in je grondwet, even je een protest, vreedzaam. Dan, ja, de mogelijkheid de. Is dat voor dat die. Belangrijk, we roep op dat je alasani, waka ordelijk. Omdat, soms zie je keizer maar qua staat die. En makkelijk, bijna, ibi politieke partij, of toch maar dat je gili het ook doen dozani. Maar, we hebben een aantal politieke partijen die kan doen dat die. Koud dat je more safe. Isabi. En te, iets de sama qua staat die. Awang. Soms, u kan stellen vraag, if de sama, ik begrijp wel waarvoor de kon. Want zo sama, ik kon vaak kon. Tawa ik kon vaak vanwege, na kan de man kiezen een beetje ciao. Of de man belooft de man aan of tama de man dat kan ja maar vele rancuneuze handelen die de kan pleegt tegenover zo'n sama. Dus, maar is aan dat nasan sai taki dapa straat. Ik vou dea, u no man taki de san de taki naki, taki o iti dengi o. Omdat u taki sante, u sabi taki asanya wan feit, asani wat bewijzen daarvoor. Isabi. Maar kou taki gewoon taki. Bij ons gaat het erover taki. Jij de sama qua stati, makkelijk. Maar voor controle de sama, voor holy de sama, aina gareel dati. Alasani waka feintjes. Dat die nena hamvraag. Dat die na uitdaging voor solugutaki alasani waka vlekkeloos. En hoe sap taki, ik geef aan zaak de ja, biden sama jogo ondersteun. De mag uit de vrijheid. De vindt taki, de voelt de geroepen. Taki de go ondersteun. Het zij partijvoorzitter. Ja, bida ma je taki in abautist. Voor je abautist je go ondersteun. Je mag. Je de vrij wapo. Je tappen had jij wettelijk. En ja, grondwet, alles hebben een vrije meningsuiting, alles hebben recht op protest. Itabi, dus je mag doen sani. Maar niet san je doet, en moet de voeveel gitaar toe. Dus dat je een plicht die je toe, dat je doet sani, maar je moet een last voor tawang. En dan moet de taki voor die oboko gwanda, dat je oboko samasani, ik heb van qua buitenland voor, toch? De man doet aan vernielingen. Isabi de mai boko san. Dus amu de so if we protester, men gade dat je protester, u waka go van a bordo of sawe do arano. En tuurlijk kind dat je de fuluku gongo saboto de fuluku fu aliki sampa safasani waka. Isabi. Dus a recht op protest dat die de mabi. We zijn ook blij dat die tideka, hoe ziet dat de man treft boemboe voorbereiding. Wat we verwacht anders. Wasabi in hoeverre de man kies vergunning. Actie vergunning ook toe trouwens hoe bij je awata medium ADC voor Noordoost Massa Nerkus B taki altijd NDP actie vergunning en de wij houden de netjes aan vergunningsvoorwaarden. Dus we zullen zien hoe ons abef de man kies vergunning ka if de man ook kies van de man osete de sani maar usap taki a veiligheid die de manting dan KPS zijn de pikinjons man taki den ministerie voor Justitie en Politie o solugu ga veiligheid. Daar deed dat je geval bij Pikia Talezi aan 29 november. De sama jabi Piking na de Siko de Minokaba Sabella de Siko uit het hoofdjaar zo voor Piki die de in de buurt de, want een aantal Siko jape op de rechtszaal de. Daar de Piki de nabi Siko die de woko je kon. Ja, dus daar de Siko jo tapu. En de mau tapu een aantal passie toe. Dus in holy rekening dati. Woensdag uit voorzorgsmaatregel. De man o tapu de passie ja zo. Mek ik go even naar bericht. Even me abiwang. Snel. Ik ga snel mika vinden. Dus daar man, die precies aan piang apio tapu woensdag aanstaande te arrestzitting of in de PC. En hoe breed die dat je aan ministerie, trouwens hoe dat je wat bij verwacht anders. Het ministerie Osolugugia Veiligheid, ik heb van Amude. En natuurlijk de doen een beroep naar gemeenschap en aan mofude ne weet jij kodwayu.
Taki Imuchai se fileti bikare duidelijk aan ja zo. Taki de solgu gina openbare rust aan orde en zeker ook toe aan veiligheid. En de roep op ja peregi aan me kemi lezigi. Vermengt u zich niet in situaties die ertoe kunnen leiden dat er hardhandig tegen u moet worden opgetreden. Dus dat je speciaal gide sama die ogota gide go protesteer ai recht, ja recht. Maar in chai se fileti ook toe. Dus eigenlijk raad dat die na oproep die gasko doen nou gore fukong pak sama hardhandig aan. Maar ik ook gore fu zorgen dat je veiligheid de, rust de via protesteri mag protest. Mino denki sama na probleem aan dat die maar voor de man giwa bepaalde instructie dan aan japetaki volga instructie. Dus daarom ook toe een beroep naar politieke partij NDP die roep sama op fukong. We go vanuit taki de man aan gaan politieke partij lobby of ino lobbying tegenwoordig nu vandaag qua zetels en aantal stemmen aan de manamo gaan politieke partij. Dus we go vanuit dat je de verantwoord toe ook toe voor zorgen dat je de sama die jo op de been. We don't sabi men sama, maar dat de man zorgen dat je de man controle de sama en maar give de instructie dat het gewoon een vreedzaam protest wordt. Dus vanaf 22 moesten de kaba dan de Mausolugugi verkeerswegomlegging. Ja, vanaf 12 uur dan Henk Aaron aan Monseigneur Wilvingstraat. Wegomlegging Jappe. Aan Monseigneur Wilvingstraat aan Van Rooseveltkade. Prins Hendrik aan Koninginnenstraat. Juliana aan Koninginnenstraat. Aan Louiselaan aan Van Rooseveltkade. Dus al de passie die tapu dat je vanaf kotaki to de woko go boko di de woko. Ja, dan vanaf stigi zie je manting dan af verkeersomleggen de mouw vergroting. Dan au kona kodona tapu kufu Henk Aaron straat aan toertonnen lampe de MP jape dus vanaf de mouw tapu kaba. Dus holy rekenen aan dati. Na tase na Noorderkerk aan Lima Poststraat. Ik denk dat in principe EBS moet jape in de buurt. Ja. Atase van Rooseveltkade aan een grote combiweg. Ja, aan Watermolenstraat aan Lima Poststraat. Dus hier omgevende de Mautapu. Dus ik denk ik kan voor deze mij protesteren. Waarschijnlijk in Mino Dena organisatie. Dus dat de Mauabi voor doen daar buiten. Toch? Kerkplein kan de go Keizerstraat in de buurt. Ik weet niet of Perimau of doet dit aan. En wapis ten voor 8:45 dan de man tapu ook toe grote kombiweg van Rooseveltkade, Meester Rietbergplein, van Sommersdijkstraat. Ja, dan sowieso de man nou een keer verkeer Passaguayni, Henk Aronstraat, Gomiti Wilvingstraat. Dus de weg omleggen ja zo. Bakatja zit in Kaba, kan de rond 11 uur, 12 uur, ik weet niet. Dan de Maupu alading weg omleggen ja zodat een verkeer kan vinden normaal voortgang bakken in deze. Dus holy rekening aan dati die aanstaande woensdag. Dan dat die na netjes rustig hoe gia informatie via sabi dati via teke zeker kan de je woko na shanda of ingo duan san na shanda dan im holy rekening aan de pisitoli sang uchai kwaya. Ja, dus maar na tase dan usabitagi den oproep mi denki binnen de NDP kringen kaba dai lolo dat de man ego ondersteun de partijvoorzitter in deze die zei vigi aan dat hij allemaal kamer go. Natuurlijk is het spannend die allemaal fushi van na voorzitter of na persoon deze bouterse owakagwe en rechtszaal van mijn boy. Dus dat is maar de vraag. Hoe zou dat nou makkelijk jammer ook toe als persoon tapassen toe voor president? Want de afgelopen dag na de boom onderhoud. Ik denk zeker dat je maar een lange uren. Dus ik weet niet in hoeverre hij goed uitgerust is voor gona verzet vindt ja teken aan. Wat doe je ze van mentaal in bereid voor toch?
Ja, dus hoe ziet dat? Je piki drugschema kwaini. En hij tolivu a governor van centrale bank. Mino denk ik dat ik toli de kaba fini vignette biga a onderzoeken go door dat ja wang. Maar nou win kijk uit naar tasa maar die moet go teken de positie de aba. Natuurlijk, raad van commissaris die oholi oog tap ala gebeuren naar moederbank. Maar uiteindelijk, ta personen moet kon een functie ke governor aan waarnemend ook toe. Die kan dit toesama gwanga ontslag. En dat is niet ala deze niet. Kijk go abading belangrijke organisaties ja, zodat die a governor a hoofd zo onder hoofd komt dat je zo. Ja, ik go per direct. Je begrijpt dat je begrijpt dat je bijna leiden de na centrale bank wie dat je zo tussen aanhalingstekens. Je begrijpt. Dus aan makkelijk ding afgelopen day die na persoon behouden ze in tapastoef president aus dat je wan boom digi sani BDD abemusuku oplossing. Dus dan vraag je je eigen af in hoeverre Amande goed voorbereid voor dag woensdag, goed uitgerust voor dag woensdag. Amaka go naar verzet van zaak. Via 8 december strafzaak. Per Malaysia 20 jali staf jamang voor moord of eventueel abi ana aini moord voor 15 vooraanstaande Surinamers aini 1982. Dus dan ook een voor a governor isabi ayaude utaki usoi en een man beloven vanaf a treat aan mitegi van trek tegu taki amawa man voor transparantie. Maar je de afgelopen dagen, afgelopen week, dus aan die kwauwjesi, bika teken no, maar no sabi duidelijk het is Sampasana centrale bank. De man ook je officiële informatie te voetaki na sona zo zijn wakar dus no we je bika allemaal jumpa weekend ook toe. Us kreki taki amo vrouw die bij holy pesi. Raya sama se figuren ontslag. Ik begrijp dat je president actie van die ontslag ook toe. Omdat je zegt, Abiana niet de vrouw waarschijnlijk niet van de pesi. No we je bakataki akangakas bigitaki dat valsheid en niet geschriften van de pesi. Ik begrijp. Maar dat is zeker omdat we kiezen officiële informatie no ala sai kona stratina zo voor bronnen aan atori die je tapas strati even. Maar natuurlijk, hoe denk je dat kan je ongepiki zo ten, kan je haast die toe. Maar natuurlijk, afvallen gewoon sabi, want aan hij gaat dat je aan een piki sportclub, je dat je hoofd van sportclub Sakawokoto. Ah, hoofd van Korwo Sakawokoto. Maar a governor van centrale bank of de monetaire autoriteit en ja konde. En if dat die nou zei dat, sama die moet holy pesi je servi gwanga ontslag. En de gwanga ontslag, if je taki na persoonlijke reden, dat bijna dan in ewelie de wat allemaal die persoonlijk zijn. Zo de je doa wo kote da ifi taki na vasi van je fia van mi defa libi voor mi ko di dong, mi no ma doa wo komo. Dat je taki on persoonlijke reden, je no ma doa wo komo. Isabi da, la sama in respecti dati. Maar teu sabi taki na monetaire autoriteit die moet abi controle, die moet PI netjanga dei e luku fasanye waka en ya financiële sector dat je taki tapas tradi taki de mannen na kruka onder tafratori de ma sette fasay ta in geschriften de ma taki ook toe waarschijnlijk die verre pesi. Dan natuurlijk dat je hoor je ala toejana. Want dat je actie zelf dat je vat dat je kan. Nu je voor actie zelf vat dat je kan. Want na de man die naar centrale bank. Fakonde.
En toen dan isabe me yali kaba money financiële sector aso we ye de sanya nya kone ya dus dan de yali di pasa obaka financiële sector no abi rust futa kita kesan stabilu e god di do rustig nee luku las mi gwa bank mi go take one chimbo ko doti fu mi ise visa bichara yali kai pasa langa de boy wan piki boko doti poja wan sede dus na go take one piki boko doti fu mi wama kona volgende kasa mi sei ama ko potu wan piki euro fi wan se la kama bia furu isabi man no man puso euro get down na bali taka wani start a money na rekening ving dame naki jen chak atentaki au koti 60 euro van money jama poti pu taki fe bodul mi money fe goje adama taki na kosto ama taki na give me money me go wesa seri yo shaka kick me ama taki give me money me go wesa le dam kostor de wanda ma lasi ama venta ga lasi ama pocha money da chama go take am euro de baka one day da ama glassy costa baka ama taki give me money ama take like euro to se yen buku saka ama taki go wesa le la ko pochen dus a hi financiële sector want u sabi taki want to apistembe de tu aja new governor ya gonya san de tapu ma ondo we taki banke kudu sama je wo kwa bank taki un lugu bunja cha san de ko baka ala money di transactie die be go play volgens mij 2 SR die 50 IB pai. Oké, de man ko point die van trekt kon. Maar du de euro nga me kan dat ite. Zolang je go potin pai een bepaald percentage tapa money die je go pai. Dus bijna je pai de man voor holy you money. Aso konde no. Je pai de man voor die op biti money aan. En dat de man tegen money via go ho kon. Mia no financiële man ik weet niet hoe het zit. Natuurlijk me het no de mij taki buitenland sevi qua rente die na even de rente if you money hey money bigi toen ze sevi bijna na negatief de mij koti money. Dus ik weet niet of na richten de we go op. Maar sa de no na taki dat ja wan fu feliz an gide sama. Usabi taki kwa SRD abere wan problem ka bala sama be kutu. Na die van trekt konya a fidi de man be teke nee de pueng wan de man fen taki na centrale bank be aksi de man wan money te de man poti de money na a dinga en de be verriken en door. Oké, dat die wai maar de fu de afreemde valuta tang. Ama taki give me money. Ama die kan hij money ama taki go wisselen daar chayen kom. En hij potja in euro mo. Dus man, ja, ze zijn a doel precies. Sorry man, streven na. Sorry man, wan berekenen dat die dat de mij potja a percentage. Man kom baka terug tapatoli. Nataki aan wan pikin boy zijn, aan wan grap zijn die geven pees. Daarom duidelijkheid wanneer je tolia. Daarom die moest jij tegen je nationale assemblee. Maar no be man go geen kantel. En toen mas even no be man go diep in je stof doen. Omdat na governor probleem je be potja ni mama san kaba. Ja be bari taki na gossip. Isabi. Maar te fu kaba. Ala de tolia be toe. En a man fesi be fadon. En moest jij vindt taki tapa leeftijd sa demo no. Ik was gerespecteerde man. Ino kan je me even fadon. Ibi lazy dat je je vader zo bim. Akan. Dus in begrijp dat je Moustaya is zeer voorzichtig. Te amang ego taki sani aan de nationale assemblee no. De Moustaya taki jama taki one word. Dan even no one bibi ka go look out. Go on YouTube. Jama taki one word. Dan tell you 1, 2, 3. Data wordt volg. Zeer voorzichtig moest dat. Omdat Bres Naigo, vicepresident, altijd allemaal verder wat tolly voor wat smoes of hij wat kan voor ook toe.
En uiteindelijk, de hamer het dera Mustaja. En Mustaja, maar ik was zo begi gado taki fire sani no komicha man. Even, nou een vergadering pe een minister dwaar over kan er maar taki. Dat Mustaja is blij daar, maar is donfeng. Ja, maar look we volg zei go. Isabi de tapi oru de dan. Je luku. Soms je geniet of soms je haal bepaalde herinnering komt. Dan Mustaja is doorrelaxed. Maar ten de fire zijn kom. De shit dat je mij fuga. Gewoon je ziet duidelijk dat je Mustaja je fuga en je dat je boy sami poti mi safe ya ni. Maar ja, je na koni ving. I jape ke mo gawang. Dat van je doe. Ja, fupiki. Dus dan bereken dat de mij player 1, 2 gi Mustaja. De mij puzu Mustaja go. Bresnau kon. Ja, dat is een afvraag. Maar hij is een president. Hij is een president. Hij zit tegen. Hij zit tegen. Te lang maar saptaki wat door die moeder zijn. Aan mij druk. Hoor aan mij druk. Aan mij scheen mij druk. Nou, maar hij sap ja man. Nou, maar hij sap samen mij doe. Ja, maar hij is samen doe dat. Zijn je fikagi Mustaja. Maar hij Mustaja zei van mij. Hij is ook per mij atoli koni. Boos even aan mij tegen. 1 woord 3 seconden. 1 woord 3 seconden. Je ziet? Dat zo moest dat jij tegen. Dat maar ik tegen maar in algemene zin aan mijn chayatoli. En wanneer ik ga in die diepte, aan mijn tegen regering ook die ad. Luku sampasa. Want dat man belag uit dat mondet van tade de regering ook chay mosa niet kon informatie. Maar dat man zei van no, ik meer informatie nog qua de man. Easy. Dus wanneer man wani. Maar ja, bifu dilang ade toli. Maar ja, vaker de man fu gepositioneerde eens. En me sitaki toch. Hoe dan ook de man je die kireken yang Mustaja. Ah, maar sitaki Mustaja. Maar ja, bi goede bedoelen. Bumbu bedoelen aan mij wanja informatie. Maar als je niet weet en je no wani investi vat dong. Dan ga je niks zeggen. Dan taki no wan kies aan toe do. Ona dama no wan got taki na gossip no. Ik heb fatoli ade dama baby get taki is gossip. Dama fesi be fado maka. Bika bam. Van trek transparantie van trek. Doch abang waarschijnlijk ama zit pro porioko. Isi. Da porioko jama zette de. Dan wanyama no wan amang presactie ama verdien ontslag. Maar wij willen wel weten wat er is gebeurd. Want dan ook kan zo, want zeker in je coalitie, hoe zie vaak, het is aan die taki, het zijn Abrahams, Abdul Gafoor, ik kan kijken om een man die de man kijkt, dat hij waarschijnlijk fraude vindt onder de man bewint. Dat de man die heel mooi ontslag in, de man kiest wat ta positie. En dat show go do. Want ano kata ki wa man je doa bun job da je puwa man. Da je puwa man. Uno sasa pasa. No wanki onderzoek naar van de persie. Je begrijpt niet. Dus dat willen we wel duidelijk weten. Tere man poe van trek samen doe fout. Even maar tegen wat money. Die hebben we maar tegen dat maar paya money bakken. En if van mams doen een staf uit, dan maar doen staf uit. Moet gebeuren dat de taal man. Because zo voor hoe je boven voor Abrahams. Maar tot de dag van vandaag man hoe een kabinet hadden. Maar nooit doen we onderzoek kon. Abdul Gafoor idem. Overal pe pres diamade de. Ala pe pres domas don. Maar zo vaak hoe je is aan. Maar nooit doen we onderzoek kon. Ja, is eigenlijk ik had dat je mango wat 3 hoger en je hier systeem. Wat dan mij haar de touwtjes dappen naar het kabinet is het sani. Dus den zaak dat hij wel luku van tol jij we vooruit en maar dat hij vast in die geschriften van de PC. Mino sabo mijn jaar is dongi deze aan dat. Maar dan een zware beschuldiging jabe. If dat ja zo, if aswadi. Na zware beschuldiging. En mino denk je dat je de man stoppen weg en je doofpot voet dat je maar die ontslag in en die man ja maar eervol ontslag ook nog.
Terwijl u benadeel konde. Terwijl u benadeel a centrale bank a mama bangi. A bangi van volk. Om het zo uit te drukken. Nou, dat kan toch? Dat je ook die zomaar eervol ontslag daar. Maar goed, dan zijn we van trekt weer vergeten. En binnen 24 uur. Ama kiezen Nederlandse nationaliteit bakken. Wat? Nee, maar dat kan maar binnen 24 uur. Dus voilà, dan COVID, je met je visie. Zo kan je wat dan doen, ja, toch? Is het een jaar? Nee, is nog geen jaar die van trekt te kaba. Mino denk je, nou toch? Of, nou, ano do ja, toch? Ja, maar te kaba. Nee, zo'n gambigi probleem. En je begrijpt dat je vertrouwen naar de financiële sector en wat duidelijke leiden op de banki. Vertrouwen op de. En dan ik kan begrijpen sang aan wantrouwen de kapchai aan je mee op de financiële markt. Niet zo lang terug hoe je ziet aan banki die bij jij niet probleem tussen die chains, DSB, UB, alla de soort zanden. Ik begrijp. Dus aan vertrouwen met dit. Daarom dat het is onrustig geweest. Zeker die afgelopen 5, 6, 7 jaren. Toch? Dat de financiële markt kan je niet aan konden. Is niet rustig geweest. En hij zei. We vinden een zekere mate van rust. Dat is omdat hoe ziet dat koers. Heb je beweeg. Dus maar die volgen de afgelopen dag. Alhoewel de had ik de pompen money go gi want 2 cambio's, 15 cambio's, me begrijp. Maar ik weet niet of dat echt voelbaar is of hoe ze bewegen daartoe. Dat je die go betrek dollar of euro dat de man vinden ding. Eerlijk gezegd, me trek dat na. Maar we hopen dat je afaan wiki op een tijdje dat je president na bien makkelijk zeker in een persoon voetballers die moet go versie a gerecht woensdag. Nee, begrijp dat je. Nee, verwacht kan je naar woensdag doet dat de makka die duidelijkheid sa voor de pees. Je begrijpt dat je minister Hoefdraad aan mijn sakka kwasana want aan beetje buitenland. En jouw weekend de man holy gesprekken aan een bond, bankiersvereniging voor de man duidelijkheid. Mi denk het idee ook toe de man otakanga personeel voor centrale bank. Maar weet je volk hoe ze even sabi precies sai passa. Of tenminste sa vene pensie. En vast aan je herstel, vast aan je godo. Dus dat, hoe aan die duidelijkheid eigenlijk. Maar, umu check dat die fu sabi precies en lukufa apisi wo koya o sistema fa we ma meke u vene more duidelijkheid aba apisi tolia u de zeker dat jij a nationale assemblee vragen ook kon daarover we verwacht dat je qua transparantie dat a regering op zich bemu solugu gewoon dat je ook kisha informatie de. We bel even aan deze Jeru. Maar voor boven Suriname kooluk even kan. Kisha man gelijk naar telefoon. Dat die na Masa Jeru, naar districtscommissaris. Voor boven Suriname. Want dan want doe ik meneer Belling. Maar man, hij neemt op toe. Even zien. Ja, mijn begrijp ja. Hij in maart van trek treedt aan ik 1 maart bij jij. Ama treedt aan ik governor van centrale bank. Dus is nog een jaar. Masayeru, DC voor boven Suriname, maar hij heeft een telefoon. We je tak je me bellen toch? Nou, maar hij niet op. We proberen het te lezen.
mon père, hè. Ik kan allemaal dit druk bezig. Dan moet ik gaan, maar even aba a Josufu a Johnny. Wat mooi ontwikkeling te actie me. Natuurlijk ook je pisi daarover dat hij asani no mu fika passie. Dat de man meke wan sandang asan fika passie omdat verkiezen kon. Maar dat hij asan mu seka boom. De kwete voor nou maar even maar nemen op dat olie ben voetide. Billy, Ja, ide live weer deze. serieus hoor. Ja toch, direct idee niet, want men zit aquí, je take me tak mine, belly terwijl men ga op een afspraak. Is waar, is waar. I druk, I go. I go. Maar ibe, ja, bij VP, ibe piki zo rust van hoe doe ik gewoon aski no. I go. Klaar. Maar i ja foto deze of i ja boven Suriname? Ja, maar daarvoor met mij is het net niet. Oh, i werkt gewoon drukschema af vanaf vorige week, niet begrijp. Jawel. Maar dan ga ik gewoon in je gebied bij de districtscommissaris. Waar I go dat hè? Makkelijk I go. De ontwikkeling in Waka. En we zien trouwens in de media is je ook toe. De afgelopen periode Kotaki die begonnen in het verleden en daarbij een minister voor volksgezondheid de ondersteunt aan bestuursresort naar een foto, naar een buitenboord, zodat we kan de reflectie in Awaka. Bepaalde voor de media schrijven attacken aan ambulanceboot, maar dat is niet zo. Ja, dus mi look wat bottom me. Aksim safe taki maar fa ambulance boto ka deso. Aan een ambulanceboot, de man verkijkt de schrijf in alle design, omdat we hebben natuurlijk ook wel gesproken over ambulanceboot, takabra ambulanceboot, maar dit is aan een ambulanceboot. Dit is nou je een commissariat voor de more flexibel dat Baliba. De ambulanceboot ook kon wel, dus dat is zeker zo. Dus in principe we bedenken voor jaren kan het atoso op maar aan oorzaak kan het om voor jaren eerder. Dus we hebben ook toe atoso zijn begin eigenlijk voor laatste kwartaal 2019. We ben horen aan eventjes buiten de publiciteit, omdat ik heb maar toelezen vanwege technische redenen, we stel uit. Dus later we tak ook begin dan, we zitten aan mijn waka door een bepaalde hoogtepunt, dan zo is het dat we die bekendheid na story en dat hebben we dus gedaan. Atoso de nood op ringbalk en praxerie de taki met de april ergens, dat we moesten meteen, we moesten leveren op. Maar anga oplevering dit dat want aki 100% oplevering of na deel oplevering o jij in april? Een minister het abra toefase dat we zeggen dus a gebouw de gereed en wat we afdelingen op alvast. En dat machines, een soort machines, apparaten moeten worden aangevoerd. Dus dat we de tweede fase maar zolang we op betekent dat also de functioneren ba. Maar lantina bi wan bun trek record jij go abade sande. Ciao pa wanse dat want aki bijna voor het leven aitanso dat hebben we vaak gezien. Sana garantie taki aan al ja gevallen in adizi. Ja, daarom met de akgebouw ba. Eigenlijk alle de sande in place ba dus die dingen moeten gewoon worden aangevoerd. Dus en de akgebouw ba bij Auroke Piggy en dan de apparaten worden aangevoerd. Dus we twijfelen naar die film dat ammonie voor akgebouw voor Clara van is dus vrijgemaakt door de regering. Wat? Dus volksgezondheid is hier Auroke.
op Steenwerp afstand toe internaat japete to. Pardon? Internaat voor Achoni japete to. Ja, Dat is een levelijk voorbeeld toch? Als story voor internaat, nou een probleem hebben dan aannemer niet verstaan, dus die niet te kaberen, dat is wat ik heb begrepen. Hebben dan betaling story naar aannemer doen. En als aan dat met ik kan dat die strafman op de mango naar gebouw hadden, want maar op ook bij met die probleem. Godoro naar gebouw en vanwege bepaalde technische dingen, dat zijn dat nog de man kunt precies. No onderwijs is bezig. Die maar behoren aan openbare aanbesteding. Hoe elkaar internaat kon finaliseren. Maar het duidelijk want dat je gebeurt, maar bedoel, want jouw ook start. Nee, dus dat kan ik nu even niet aangeven. Dus ten aanzien daarvan. En wat er aan zijn event precies ook lid naar de operatie voor ACOI. Laatst bij ABI staat voor lokaal project. Ja. De maar de bezig nodig. De maar door attendering pa. Dus binnenkort alleen dat ook die. En ja, als hij niet daarvoor, dus voor de politie had je ook nog een andere groep lokalen die men bezig was te bouwen, ook daaraan wordt gewerkt. Dus terwijl mij ook naar de fossa gaan hoe beetje staat zijn laatst. Dat is maar de bezig ook naar de fossa bij stagneer, voorvoeding was bij stagneer, zeg maar voor mijn periode. Oké, Tatolina, zo'n paneelproject voor Pikinsleang Guyabano. Over dat idee? Dus ook daar hebben we vorderingen. Dus bijna alle panelen zijn al op een plek. Er wordt aangesloten. Dus de technische sanitaire ding, de batterijen moest zit aan stroomtoren. Daar, dus binnenkort helemaal een beetje transporteren dat dus maar. We hebben een oriëntatiebezoek gehad bij de minister, voor NH bij Kong, Ugo Lukudensani, de pressie, bij de Sande oriënteren hoe ze dus dat de mij ook moet trainen, voor Clara project, vorige zaterdag een technisch team voor NH go samen naar de directeur, naar de elektriciteitsvoorziening. Je mag oriënteren de rechtbakken voor Luku technisch van bepaalde kanten. Ik heb nog niet echt een verslag daarover gehad, maar ik heb dat de man Luku hoe dingen zeg maar sneller kunnen gaan. Maar planning om ook ergens niet abempoen bakkenwamu om dat op te leveren. Dus dat hoe we hebben naar het Dus binnen een maand moet eenmaal 24 uur stromen feit zijn naar Guyaba naar Pikinslee. Maar van apisi voor aansluiting waar de oso of in de plaats ding sama o pai voor stroom à la Paramaribo. A praxeri de dat lek vader na poki gron dat des ma o pai voor stroom. Men is afar dat we de nonu de additie bageleid. Maar in ieder geval, een policy die taki landelijk, alles maar moest maar pijpen stroom, eventueel even water komen. Alleen dat aan de kant is duurzaam. Dus om met dit maar begrijpt dat we allemaal bijdragen voor leven naar de historie dat is. Maar hoe dat nu even in het werk zal gaan, dus dat moeten we even afwachten. Oké. Een weekend samen bij gaan naar Langogebied. Ik kwam gisteren vandaar. En sport en jeugdzaken. Na KNVB bij Gona Langogebied we oriënteren zich omdat we daar een mini kunstgrasveld willen neerzetten. En dus dat bij de oriëntatie vergaderen naar traditioneel gezag, naar de gemeenschappen drapen. Dus dat is lang naar een gebied bij IT-dorp. En maar lieflijk lang is het gebied, dan heb je dus verschillende dorpen, Kayana en zo. En de maak is maar precies centraal, bijvoorbeeld aan mijn kunstgrasveld. Dus dat bij de oriëntatie zou ik Jago, waar KNTB ook bij was.
voor Luco operatie en het is goed voor vandaag aannemers en we houden ook erbij. Dus er zijn wat afspraken gemaakt voor kan begin binnenkort. Dus ik ben boom binnen 1,5 tot 2 maanden de maak kan starten echt. Het wordt dat veel trappen. Oké, nou dan hoe je dat idee ziet. En dat hoe breed is sowieso aan de ontwikkeling alleen hoe het dat je bakal geval dat je na chosu. En om desan die speed gommetje verkiezing en dan verkiezingsdrukte alles aanleggen neer en bakal verkiezen dat wij verstaan next mode. Die ababribi dat die ato zo kon echt. Omdat misschien den atori fu de ato so sa kona wakan en ato so sa kona Marwina en nono sa kona wanika so lazy omstandigheden kan met je aan duren kiezen om lang dat heb je ook gezien maar je ziet dat aan eko en een noodzaak de en is ja dat midden in zangen logo den vergif tak disi de Cubaanse artsen ook toen al lang gebied. En daar worden dus nu 2 huizen klaargemaakt voor die mannen om ze op te vangen. Dus dat misschien ook toe de mapot zonnepaneel ba. Dat heb ik dus ook gezien daar. Dus de mapota paneel, de maar de bezig, de maar bij klaar, maar ook bij de bezig gaan tweeden om die 2 artsen daar op te vangen. Zodat de maar staan in haar gebied en dus maar abi direct jeppie voor dat ra. Begrijp dus en het zijn allemaal dingen die gezegd zijn na Sansan Utaki dat we doen, Uwan doen en het zijn ook tussen de gemeenschap bij actie. We bestaan natuurlijk dat we zijn de van Oeru en de gemeenschap actie. We hebben bezoek de president maar dat is na Sansan van Oeru Watra moest ook toe, Faya moest komen. Dus alle de dat doet de bezigheden. Afstand van gezondheidszorg bij de zeer belangrijk, zeker in een lang gebied. Natuurlijk in Air boven Suriname. Dus we horen ook weer met moeite en natuurlijk niet altijd de hoop en natuurlijk naar mij allemaal aan de bezig naar het project de regering. Ik hoop dat we de instaat voor klaar worden en natuurlijk aboren ook zijn je begin. If you nog maar klaar is, if we trauma te kan klaar is omdat nou maar poesa niet begin dus dan moet dat zo zijn. Maar aan het is vaak om een kritiek want op mij tak maar de mancharen toe want medische zijn de jape die Morten brande mai bali constant van regeren naar Lukuding en de mai echai kan huis kon apet terwijl om een posten de die Nike ondersteunen zou denk ik. Luku, ik kan begrijpen de man en natuurlijk als het nou maar beleid voor gezondheid. Dus mijn noem bewaakt misschien naar dat gelaten is, maar me begrijp kritiek maar de man op een bepaalde beleid systeem van de man Tjadesan is go waka. Medische zin in een volksgezondheid heb ik constant overleg. Dus en in dat geval had ze ook toe taki dus want raakvlakken moesten voor de toe entiteit kan begrijpen dat je bijvoorbeeld feit dat je medische zin in kabatak luku meneer kies dressing of meneer kies tissue of maar daar nu je komt met uit zo maar in tegendeel is het toegejuicht dat gaat gebeuren want er worden afspraken gemaakt om zaken te verbeteren en de laatste tijd misschien vanaf of meer ten mensen voor minister voor gezondheid en dat de man met extra money vrij voor dressing in aangebied en natuurlijk foto jasrefie dat hij zegt maar if no recept longa apotheek aan nodig. Dus dan aan voor at medische tori drapewa. Want we na medische zending het dat ten aanzien voor akkonfaat zo. Apersa medische zending abi medische zending nog alles apersi dat. En awis maar bom met ook voor met de malasse en bo verdedigen omdat die sabi 6 migro kon abeda gaan medische zending liever in gezondheidszorg naar binnenland dus we bo verdedigen met hand en tand. Sabi dus mi kan begrijpen kritiek maar ik denk dat een combinatie die au chawan morobi verbeteren kon doen. Oké, goed. Deze dat wordt taki gantangi usap taki druk dus zo welia tigomo langa. Dus even ons aan de dawe takete. Zeker.
Abon. Grantangi van Okasi. Yes. Oké, dat bij de DC Humphrey. Maar Humphrey toch? Humphrey. Deze Jeru. En soms met kon in de waranga Jeru die train PVV. Anga Jeru ja maar. Maar na Jeru, Humphrey Jeru heeft maar bij me. Toch? En dan hoe je zegt man taki en natuurlijk hoe taki kind taki de en we actie de vraag je kwaude de sama zijn de vraag jo. We tegen de vraag en we actie de vraag. En af denk ik taki we holy watam of no. Hoe taki kind taki de en we stel een vraag omdat asani no mooi. Ik heb maar iets aan de taki u breedte u de eens aan de sanjo wani voor ontwikkelen binnenland ik heb van Jose kwaadje niet de hier gebied na boven Suriname gebied kan meke gebruik van. Isabi, maar moet dat ik na koli sani a die verkiezen economie haast die daarom ik akshama vraag ala sama je toch lanti je isabi u je mi akshama taki dat na 100% de mauliver amataki na tuvase de en a garantie taki te au opa ini april de baka pisi sandi museka yo seka anami mofu taki ne na de se taki dati ye mi akshama gratari wanta a internet jabe isabe me yala internet tampo ape natuurlijk deze taki na animer problema animer no kishe money we fulandi no paya maar say wadi wanya man te fende taki yogo sende tama go me kyausu terwe no paya ma na jakrapa makere ito e fum duwa hokogi no paimi na yo fende taki tama mukol kabado hokogi isabi yes oui idayen ko na lanti musolo guta gide sani waka ende san komoto bung te do asone panel project die wetaki ya so wata maar itaki ongeveer kan de wamunte de mau kaba de mau o sete stroompoti u breiti en de man gide smak duidelijk aan toe en om de politieke steun kan de die wani wini stenda yo tai de sama taki ahi ali de sama na fu pai fu stroom of de sama na pai fu stroom da wanto yo kengi mofu e voor de sama pai de sama mag e voor je meke gebruik fu stroom e voor was aan kwai nieuw gebied kwa abus kone jamda ja amu deta ja gratis sani bikade san mu onderhoud sama me woko e lukwa san dat ja sani tali big fu un drukken zo uit dus wan piki money un pai was stroom je begrijpt dus maar de mamu leggen duidelijk uit de mamu takya sani ke fa sani de manu ko pe politiek yang sani bikau breite ke fa piki slang aguya ba ukisi de a mooi na wan begin stap di meke en ala de konde aso de mu kisi ook toe dus dat je breiti isabi ma mu de koli sani taki e ke fare ma be dobro kopondo pasi aso sabi des ma be go protestera kabineto de ma go halip sete palia in 2015 mino sa fare kaya gebied ya die aver kisen kai pasa de ma go fika teke ala de pal de pubaka anono mie fa verkise do ya baka mie de diki ole poti pal baka ofusa de du de taki fa jo halistro isabi dus a politiki de no mujaini en uteya deze kring let ja zo ook toe udo tu yu kayong sang dam nog baite maar van holing bijna taki kader meeting ayo ma hide de my holy kader meeting maar volgens mij bebi abi een kader meeting ook toe al piki voor Freudimi maar kan het tama o conta patori de maar maar dat no en maar me ke du voor een bekend kan hem in bella Sabina raki enfin i holy one kader meeting ino piki u selfie gewoon kibi dok wat nyanga di kan taki verder to ano verder nyanga di kan taki no mensen ama no taigi mi taki one kader meeting de was schelen kan de muziekaba bi o de toch kan go luku muziekaba beb centrum en maar no taigi mi piki voor Freud mi lagi wan kader meeting be de isabi piki voor Freud mi even maar ja, man, om ik bekend dat je kader meeting dus mino safari makaya meeting voor de maar kan het tama ook aan terug te patolide maar via bij holing meeting
de mataki na opoyari de man beholi. Ala se wagi komoto, bus komoto, abe druk mooi. En chan teke a plan ainyana, a plan di musol gutaki a verandering kwa ini sana. De mataki di meke bekend. Of dan mensen de mau potjeng tapa website dat ala sama kago leasing. Dat ja Orange Movement wani chai kengi kong ainya konde. Dat you ye isabi. En natuurlijk moet je teke ting voor lazy. Sare man plan, sare mai denki. Van voor chai verandering kong. Ai di akonde. Maar belangrijk de ma holi de meeting. En qua drukte. Ino mataki anu be go. Abe go. Maar sang na a kick fa day na a volkslied voor VAP die de maar zien. We no safari ma boeien a volkslied zo. En natuurlijk de man give me a volkslied ja taki. Daar ja volkslied go je precies sang. De man singi. Maar dat a volkslied dan hoe makkelijk is aan voor singi. Natuurlijk ala sara mai musabi volkslied. Maar volkslied do makkelijk voor singi. Ja dat die me probeer voor leggen uit. Mino taki a boom even no sabi a volkslied. A volkslied moeilijk voor singi. Want mi ka singi nee, maar mino opa singi. Ina fu gimi fu mi go opa volkslied fu singi. Mino opa singi. Evi opa mi ka singi nee. Maar if no sabi a singi, de ma fu ya pe te meeste de ma ben poti wan piki screen en to fu lukus mana ma jo opa singi fu singi a volkslied. Maar vi poti wan ma di do sabi a singi. Da soms kade ya bi wan ma di sabi a singi, maar if a ma di opa poku no sabi a poku fanya a poku da la de ma fanya. En vooral via die timanje fanya da mo erg. Dus de ma fanya a volkslied en de boy gimme taki bagili mo dai ko ye precies wat de ma tagne no ka ba ye san de ma singi. Maar ko ter afsluiting wo aligi even ko ye sa de ma singi a VAP. Para ma singi a volkslied. Dus hij zat daar in plaats van de mataka ba bumbu plan die chante ga ini ontvang. De mai taki a weki mi nog ba weki. Dus in brengt hem weki na met tenga telefoon even dat je luku even. We zien de maar sen was aan gimi taki VAP volkslied. VAP volkslied. Voor bedoel. Dan wat taki de maar singa volkslied bo. En ik begrijp niet, bij volk a PC van vergaderen voor VAP de al zodanig. Dat is mimisch, a PC van volkslied. Maar ko aligi, sare ma singi precies. Ko gora volkslied van VAP singa volkslied afgelopen zaterdag. Aini olifant. Dat dena jagger na de Lachmanstraat. Ko aligi. Dus wacht ie. Me da het wel eens. Volgens mij de man boeien aan melodie van. Look me aan op poku man. Toen dat ding, mi ben pe want chimpoku wel. Mi ben pe piano wel. Toch? Af en toe mi ben pe drum. Maar mano expert. Maar volgens mij de man boeien aan melodie van poku. Alike het wel lazy. Het wel lazy. VAP
volkslied zaterdag Sampasa jongsleden. Donc, maar volgens mij de man boeia even. En imali ka bigi busy. Temi poti, tem krijg play over 3 seconden. Wacht die. Temi bataki 3 seconden met rust. Toch? Ik moest staan met rust 3 seconden. Dan moet je in aliki boom abigin. Abigin. 10 seconden. Met een volkslied moeilijk voor zingen. Dus theo zingen zoeken ansma. Dus eigenlijk de politieke partijen mo de komende want we saptagi ome massa meeting je holy ome meeting je holy de ma lobby de ma wanneer zingen volkslied kan ik me voorstellen na voor zo'n onnationale idee maar ook doa sampung. Omdat natuurlijk dat in een comedy PC van maar serieus PC vinden toe. Vaak we zitten aquí bij bepaalde scholen, misap de maar bij de bezig gaan aan een project de koniki. Ube chaya ook to en gongo saboto de maar bij gwa want to go leli de piki. Fafu opa faka, fafu singa volkslied ook. Dus dat is goed. Bika bonfu siko. Soms de man al die vlaggen parade mo sevi. Isabi dus na, jij begin waardoor adenki van volkslied, ik ga je eerlijk zeggen. If you want to, tell me go look at tekst van volkslied, dan met tijd dat ik me zing hier, boon lau lau san. Boon lau san niet meer zingen. Maar dan gewoon, ja, sabi a tekst. En mi sap dat ik boon voor sana, maar en mi na isen voor tijd dat ik mi zing boon vals worden. Isabi. Dus maar, natuurlijk je niet verwacht dat je zo lang belangrijk moment die een politieke partij dat attacken jij tegen de man. Akik, ulafu, maar mi denk dat de man moet lugure pistolia zowel beter en organiseren mo bundat afout ja zo no vende pesi mo. Eigenlijk mi be wan belang meli fu makamboa wan de ma onderteken in shida meli ne bel mi jij go boom une je next matama me bel meli dan uka je sana ondertekening usap taki de ma be effectief de ma fene wan PC voor oko dus dat die de ma fene maar o spar dat die gitama voor bel meli voor je PDCC sana a oplossing en fa oko os dom. So, dan denk ik dat ik wel sluit af voor tide. Maar denk ik met een bijzonder samoe. Ken people ook even. Even next dat dan inderdaad ook kan sluit af. Even zien. Maar denk ik bijzonder aan de man. Me lafu. Jiwani mi mate kimi.
Maar later Molisa een stuk. Want Amaski voor een stuk. Dat mag ik gebruiken als kop. Centrale Gossipbank. Molisa Tori dadelijk. Sisagi BD. Ik heb het even snel daarover. Sisagi BD SD. En dat ben een mooi gebaar. Hoe zeg je hoe beloofd dat je ook en hoe go toe. Want dat weet dat je hoe naar je leed. Aki dat je. Dus dan Ugo en hoe PC, deze maar juicy konde, hoe beloofd asani. Natuurlijk power aan Cyril aan die organisatie. Jaja Umano ook toe. Isabi aan la de man die levert de bijdrage. Dat je ook toe associeer ja zo levert een bijdrage toe. Isabi TV zo ja radio en hoe breed die aan dati. Dat die Asano Wakagoso weer begrijpt uit de eerste cijfers dat hij naar ongeveer 22.000 die de haal op Gisizagi. Natuurlijk ook Fini kan de ook attacken Cyril Tama voor sabi precies officieel van Sango. Maar we kiezen info ja zo dat hij naar ongeveer 22.000 die de haal op. En natuurlijk we hoop dat hij zou definiëren de kan betekenen wansan Gisizagi. Ini di sima mim taka support USSD na mijn mening ya safa organisatie sing maar dan denk ik dat ik abe mooi ronto bijna negi mi be bolo guape sabi sonde neti teke wan ronde ivo en dan aantal sama USSD de be kom mooi op en de sama be doe mee de lever de bijdrage en me bedoel abe mooi omdat u man ondersteunen hoe sevi Cho jij niet bunting, cho jij niet minder bunting, daar ondersteunen me mande. Dus dat je bij een takje. Even een sandeka, heb je altijd 8925148 of 8788547. Voorzien dat je tune dat je daar na sana volkslied gi alasama, zodat ook je een volkslied van ade precies. En dat baka dat jou je mimo wandang mio jaya tune fu direct en dan tamada o de aso baka wayu bakana. Na fege dit tama herhaling ja TV wan pi stem fu elu fu you manting 20.4 en tideneti wabi ook to gongo saboto tapo TV 8:30 tideneti. Abi wan shoot demo fawe ya. Tetama anga kintaki anga bagili. Samen kwamen aan zijn grond en wij.
vade vanyai, vade bui.